Opnieuw is door een ernstige aanvaring de aandacht gevestigd op de moeilijkheden van het manoeuvreren met supertankers. En daarnaast op de milieuverontreiniging die van een ongeluk vaak het gevolg is. Bij TNO in Delft staat sinds een jaar of 10 een scheepsmanoeuvreersimulator die kapiteins, stuurlui en loodsen de mogelijkheid biedt om zich extra vertrouwd te maken met het gedrag van de reuzentankers. Ja, heb je gemerkt, meneer? Nou, dit is de positie, kapitein. Oké, dan zal ik hem 90 voorleggen. Ja, dat is wel goed gedaan. Stuurboord 20. Stuurboord 20. Via een dia wordt het voorschip van de tanker geprojecteerd op een scherm waarachter zich een maquette bevindt die beweegt volgens de orders die de kapitein geeft. Met het systeem kan een groot aantal kustgebieden en havens worden nagebootst. Zo krijgen de officieren ervaring in het manoeuvreren onder extreme omstandigheden, wat in de praktijk vanwege de gevaarlijke lading niet mogelijk is. De projectie gebeurt met behulp van een speciale lamp die geplaatst is in een driedimensionale maquette. De modelletjes op deze maquette zijn gemaakt op een schaal van 1 op 4000. Bij deze maquette krijgt de bemanning op de brug het beeld van een haven te zien. De brug is uitgerust met alle instrumenten en de realistische geluiden dragen bij tot het gevoel dat men zich op een varend schip bevindt. Wat is de afstand tot de steiger nu? Nou, dat is niet veel meer, kapitein. 18e mijl. Oké, dan ga ik de vaart eraf halen. Ja, dat is goed. De brug staat onder andere via de telegraaf in verbinding met een machinekamersimulator die bij TNO Delft pas dit jaar in gebruik is genomen. Ook hier weer het voordeel dat de werktuigkundigen oefeningen kunnen doen die in de praktijk aan boord niet te realiseren zijn zonder de veiligheid van schip en bemanning in gevaar te brengen. Goede samenwerking tussen machinekamer en brug is een absolute voorwaarde voor de juiste uitvoering van de manoeuvre. De op een computer vastgelegde gegevens worden door de instructeurs na afloop van iedere oefening met het hele team besproken. Wel, kapitein, ik vind het een prima manoeuvre. U heeft ietsje bezuid de lijn gezet, dat is niet veel, maar ik dacht dat het toch beter was als u boven de lijn was gebleven. Uit de hele wereld zijn al bijna 2000 officieren in Delft komen oefenen. In een week met 45 manoeuvres doen ze daarbij evenveel ervaring op als in 4 jaar praktijk op zee. En dat zal de veiligheid zeker bevorderen.